Naast wethouder in de gemeente Noord-Friesland is Jouke Douwe de Vries het onder de dik onder timmerien als muzikant. Vroeger wie de Vries ook altijd al druk dwaande met muziek. En nu, tijdens alle drukte, is een nieuwe piano spelen als orenmuziekmeisje tegen ontspant. Daarom maakt hij nou tijd vrij in de agenda om mij de muziek onder gang te wijzen. Naast alle bestuurlijke drukte in en rondom de gemeente. Ja, inderdaad, sociaal domein, wolwezen, onderwijs en financiën. Wat ik mooi speel, denk ik, is dat mijn tweede periode is. En ik in alle jaren oren gremia bedaard ben als lid, als voorzitter zelfs van bijvoorbeeld de Friese preventieaanpak. En dat verregelt ik een heel soort tijd. En ik vind het hartstikke mooi om te doen, maar dat maakt het inderdaad wel dat je op een gegeven moment wel wat kaarten maakt. En dat hebben we gedaan. En in de zomervakantie ben ik dus ook wat meer mooie muziek onder de gang geweest. Daar ben ik vakanties voor, denk ik. En dat had ik maken dat ik weer eens even wat in die muziek doek ben. Zo heb ik dus een stuk 50 versjes gevonden die ik ooit een keer opgenomen heb. Daar heb ik een stuk 40 van, als redelijk goed beoordeeld. En zo van, nou, die wil ik anders wel op Spotify en op YouTube en op Apple Music hebben. En, dus die ben ik met remastering gang. Want dat vind ik ook heel leuk om een mooie computer onder de slag te wijzen, ook in de muziek. En die heb ik dus in oktober op Spotify onder de oren zetten. De meeste muziekideeën van de Vries ontstaan achter de piano in de woonkamer. Maar als er dan een concreet idee lijkt, is het tijd voor de muziekstudio in de garage. Ik heb wel eens dat ik dan zeg van, nou, ik ga nog even spelen, zeg ik dan, zit mijn vrouw en dan denk ik van, hoe deel, dat is al 11 uur en dan ben ik er om 9 uur heen gegaan. Dus ja. Maar dat ben op die spaarzame avonden dat ik dan eens even wat tijd ha en dan denk van, nou, want als het echt even maar de muziek aan de gang was, dan was het echt wel een oorloer dat ik echt tijd had om echt even de man aan de slag. En dan keek ik echt, dan had ik even tijd om dingen op te nemen en dan was even wat te proberen. Wat vind je zo mooi om muziek? Ja, wat ik heel misschien haast, nou, maar Christus is ook wel magisch, hè, maar wat ik wel magisch vind is dat soms, nou ja, zo'n diedeltje, dat komt dan voorbij en waar komt dat bij? Het is net, ja, je speelt hier niet in iets en denk, oh, dit is leuk. En ik denk dat ik oormuzikanten dat ook wel hadden, dat je niet in wat speelt, soms ook heel onbewust en dan denk ik van, hé, is het taaie kom of zo, ik weet net. En als hij dan in het gevoel dan nog wat verder kist, en er komt ook een tekst, nou ja, dan is het helemaal mooi. En dus dat is wel, nou, misschien wel het magische, net alleen van Christ, maar ook van het maatje van muziek. Heb je al een label wat je bijzetten? Of heb je al een telefoontje hoor? Nee. En die ambitie heb ik net. Ik vind het heel mooi om zo'n online distributie bedrijf die dat van je doet, of bedrijf, want het is een groot bedrijf uit Amerika. Ja, is dat prima zo. En dan kan ik mooi mijn dingen erop zetten. En als ik dan zie dat er enkel de tiental mensen en nou ik mooi het versje enkel de honderden mensen naar luisteren, dan vind ik dat al heel wat. De Vries had het hier zelfs 2 nieuwe Christnummers uitgebracht. Christmas Songs All Year Long en Gloria Disse Christ. Beide nummers hebben een speciale betekenis. Eerst na Christmas Songs All Year Long werd de Vries opkwam naar aanleiding van de oorlog in Oekraïne. Wij prediken dan wel in deze tijd vrede op aarde, maar nou, kom op. Nou, Israël kwamen dan naar achterom, want het is kreun echt op de oorlog in Oekraïne. Oh, dat is wel van die dingen en dan denk ik van ja. Dus daar komt dit nummer bij. En dat maakt het ook wel lastig, want het is heel serieus. Maar ik wil dat crisisgevoel erin brengen. Dus hij bouwt ook heel wat op. Ik denk dat dat aardig slagen is om het een crisisversje te maken, maar wel een heel maatschappij kritische crisisversje. En die oren, ja, daar hier ik het idee bij van al die mensen die maar Christ, ik wil ronddenken om mensen die ze verleden hebben. Bijvoorbeeld in de Aronieren en ik weet ook van mensen die in deze tijd ook mensen verleden hebben. En dan komt het natuurlijk heel dichtbij dat je dan weer daarom denken. En vooral als ze dan Christmuziek jaren. En daar komt dat verhaal dus ik wel uit.